Ja, hossen, zwieren, zwaaien en feestje bouwen, tuurlijk hoort dat erbij. Maar ja, ik blijf daarnaast ook mens, dus ik heb gevoel. En sommige punten die pakken jou als zanger of als artiest of als mens, hoe je het noemen wil. Want ik zie eigenlijk niet veel verschil tussen mens en artiest. Ja, die pak je aan en dan is het even emotioneel op zo'n momentje. Nou ja, als mens zelf en artiest zie ik niet veel verschil. Het is alleen qua levensstijl. Als een ander feest gaat vieren, dan ben ik aan het werken. Tussen aanhalingstekens. Ja, overal waar je loopt, overal waar je bent, zeg maar, daar vragen mensen voor een fotootje, een handtekeningetje. En dat legt wel eens wat druk op het gezinnetje, zeg maar. Maar ik vind het het is een kroon op je werk als dat gebeurt. Over kroon op het werk gesproken, ben je inmiddels weer bezig met nieuwe cd's? Ja, op dit moment zijn we de nummers vol aan het zoeken, zeg maar. En af en toe al de studio in om wat dingetjes te proberen. En te zeggen van, joh, lukt dit, lukt dat. En eigenlijk continu aan het vernieuwen. En met een beetje geluk is het einde van het jaar een nieuw album op de markt. Waar hangt dat vanaf, Frans? De juiste nummers, de juiste dingen. Als ik een nummer zing, dan doe ik het met volle overgave en met kippenvel. En als ik die nummers heb gevonden, dan gaan ze de plaat op, maar niet eerder. Je vorige clip, je laatste clip, dat was wel heel herkenbaar. Hoe bedoel jij? Heel herkenbaar? Nou, ik zag daar containers tevoorschijn komen. Nee, dat is ook de uiting van het Waalkadefeest en natuurlijk van de zaak. Hè, want wij vervoeren heel veel in containers en zo. Maar het Waalkadefeest, dat is eigenlijk mijn begincarrière tot nu. En daar is sloop een groot onderdeel van. En Morgen is pas morgen is het nummer wat eigenlijk de leading is van het Waalkadefeest. Dus vandaar ook de keuze om die terug te laten komen. En ja, ik vond het geweldig. Mooie ervaring ook. Maar zit er dan ook een nieuwe single aan te komen? Nee, nieuwe single nog even niet. Nee, we staan net, ik ben net van de nummer 1 af met deze. Dus rustig aan, alles op zijn tijd.